Roompot breekt belofte om geen bungalows te bouwen. Het is woensdag 15 januari. Dit is Zeeland Nu. Lagere huur voor tientallen Zeeuwen. Wordt Vlissingen als eerste vuurwerkvrij? En het bijzondere verhaal achter een Facebook-oproep. Dag dames en heren. Met de aankondiging 200 luxe bungalows te gaan bouwen in Breskens en Nieuwvliet breekt Roompot een belofte die in 2016 is gedaan aan huurders van een staanplaats. In gespreksnotities in het bezit van Omroep Zeeland zegt Roompot dat er 15 jaar lang geen bungalows gebouwd gaan worden. Die toezegging is gedaan in een gesprek tussen de Roompot en de Belangenvereniging van Huurders in Nieuwvliet. Bij die gesprekken was ook de directeur van Roompot, Jurgen van Kutsem, aanwezig. En juist het campinggedeelte, waar de huurders in 2016 vragen over stelden, wordt nu gebruikt voor de bouw van luxe bungalows. De toezegging uit 2016 kan de huurders helpen in een eventuele zaak tegen de Roompot bij de geschillencommissie. Eerder werd al duidelijk dat de huurders in Breskens e-mails van het parkmanagement in bezit hebben, waarin wordt ontkend dat er in Breskens veranderingen op stapel staan. En dat het parkmanagement niet op de hoogte was, pleit de Roompot nog niet vrij. En als de campinghouder aangeeft, ja, ik wist het niet, dan zou je toch ook kunnen zeggen van ja, maar het ligt ook op de weg van de campinghouder om regelmatig contact te houden met Roompot. En dan had Roompot ze toch echt wel wat meer informatie moeten verschaffen. Ik vind dat dat toch wel wat verder gaat dan alleen maar zeggen, ja, ik wist het niet. De Roompot laat weten zich niet te herkennen in dit verhaal en ontkent ooit toezeggingen te hebben gedaan aan de huurders. Mensen met een laag inkomen die moeite hebben hun huur te betalen, krijgen dit jaar wat meer lucht. In het Sociaal Huurakkoord is opgenomen dat deze mensen in aanmerking kunnen komen voor huurbevriezing of huurverlaging. In Zeeland gaat dat om tientallen huurders. De prijzen van huurwoningen stijgen zo goed als ieder jaar. Met als gevolg dat sommige woningen boven het bedrag uitkomen, waarbij huurders recht hebben op huurtoeslag. Maar daar is in het Sociaal Huurakkoord iets op gevonden. Huurbevriezing of verlaging. Nou, dat betekent dat bijvoorbeeld dat er mensen zijn die nu in een woning wonen, zeg maar, waar ze eigenlijk geen recht hebben op huurtoeslag. Qua inkomen wel in aanmerking zouden kunnen komen voor die huurtoeslag, maar eigenlijk de hoogte van de huur dat blokkeert. Voor die mensen ontstaat er nu een regeling waarbij de corporaties de huur gaan verlagen tot het juiste niveau, waardoor mensen ineens wel recht weer hebben op huurtoeslag. En dat kan een groot verschil maken in iemands leven. Een voorbeeld. Een stel heeft een sociale huurwoning en betaalt €740 huur in de maand. Maar het stel gaat scheiden en de persoon die achterblijft in de woning verdient €20.000 per jaar. En met dat bedrag zou die persoon recht hebben op huurtoeslag. Maar krijgt dat niet omdat de grens van het maximale huurbedrag op €737 in de maand ligt. Dan kan een woningcorporatie dus maatwerk leveren door bijvoorbeeld een huurverlaging door te voeren naar €736 in de maand. Waardoor er toch huurtoeslag aangevraagd kan worden. Nou, die bedragen dat de huur omlaag gaat, die zijn misschien niet zo heel groot. Hè? Dat kan tientjeswerk zijn. Maar het feit dat mensen recht krijgen op huurtoeslag vanaf dat moment, dan kan het ineens betekenen dat mensen misschien ineens qua woonlasten wel €200 per maand erop vooruit gaan, omdat ze dat aan huurtoeslag gaan ontvangen. Als er dan iemand door bepaalde omstandigheden, wat je altijd niet zelf in de hand hebt, komt te staan voor verrassingen op financieel gebied, dan is het toch prettig dat er dan een soort vangnet is, een vangzeil is waar je dan terecht kan. Het maatwerk zou in Zeeland voor enkele tientallen mensen in de sociale huursector gaan gelden. Een sociaal akkoord is niet bindend, maar de Zeeuwse woningcorporaties houden zich er wel aan. Ja, wij doen het wel. Het is een akkoord wat gesloten is, zeg maar, tussen de vertegenwoordiger van ons als corporaties en de vertegenwoordiger van de huurders. En wij gaan als corporaties, en dat is ook wel het bredere beeld, zeg maar, in heel Zeeland, dat alle corporaties ook echt dat nieuwe huurakkoord ook gaan uitvoeren. De gevolgen kunnen groot zijn. En je kan wel denken dat overkomt mij niet of wat ook, maar er kan ineens een echtscheiding of andere familieomstandigheden, dat er iemand uit een gezin weg komt te vallen. Zo'n droeve omstandigheden, dat kan zomaar ineens gebeuren. En dan kun je toch ineens voor verrassingen komen te staan, waar ineens de huur te veel wordt of noem maar op. Het Sociaal Huurakkoord is in principe voor 3 jaar vastgesteld. Alle partijen in de gemeenteraad van Vlissingen willen de stad vuurwerkvrij hebben. Komende jaarwisseling moet al het consumentenvuurwerk verboden worden. Schade, gewonden, hulpverleners die lastig worden gevallen, Vlissingen wil er vanaf. Het alternatief is georganiseerde vuurwerkshows, zegt initiatiefnemer ChristenUnie.
Ik zou me voor kunnen stellen dat er stichtingen opgericht worden die dat gaan organiseren. En misschien wel in verschillende wijken, maar wel alles onder verantwoording van de gemeente Vlissingen. En als we dat doen, dan kunnen we toch het nieuwe jaar met mooi vuurwerk ingaan. De motie wordt eind deze maand ingediend bij het college van B&W. Gevangenis Torentijd bestaat dit jaar een kwart eeuw. 25 jaar geleden opende de gevangenis in Middelburg haar deuren, die sindsdien voor de meeste mensen gesloten bleven. Er is wel even getwijfeld of een jubilerende gevangenis dat wel moet vieren. Daar hebben we zelf ook over nagedacht. Gaan we het vieren of niet? Want ja, mensen opsluiten is niet heel fijn om te doen. Maar goed, de rechter bepaalt. Wij voeren uit en dat doen we zo netjes mogelijk uiteraard. En wij vieren het wel, want we hebben ook veel om trots op te zijn en daar staan we bij stil. Het jubileum begint vrijdag met een diner voor medewerkers en hun partners. En zaterdag is er een feestelijke lunch voor gedetineerden. En dan kunnen buren Torentijd bezoeken. 100 Zeeuwen hebben vanmiddag in het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp de 25 mooiste Zeeuwse foto's uit de Tweede Wereldoorlog gekozen. Samen met de mooiste foto's uit andere provincies komen ze te hangen in de Tweede Kamer. Een foto moet eigenlijk het verhaal overbrengen wat toch de fotograaf gezien heeft. Toen ik net voor al die foto's stond, vond ik toch wel heel confronterend. Ik dacht van, wow, het is hier dus af en toe ook onder vijandig vuur dat we hier hebben gestaan. En nu is dat gewoon weer een station waar je gewoon met de trein ergens heen kan. De foto's laten zien hoe belangrijk 75 jaar in vrijheid leven is. Ik merk dus aan mijn kleinkinderen dat het in die groep steeds minder wordt. Ik vind dat dat relatief wordt onderbelicht als we daar heel snel doorheen fietsen op school. Want ja, het is heel belangrijk dat we gewoon genieten van het feit dat je hier kunt zijn wie je bent en dat je gewoon kunt doen wat je wilt. Het verhaal achter een oproepje op Facebook. Rut Vennekens uit Middelburg vraagt om knuffeldieren. Doel is 1000 stuks. De reden erachter is bijzonder. De knuffels zijn voor haar beste vriendin, die lijdt aan zware depressies. Die vriendin doet ook haar verhaal, maar wilde graag anoniem blijven. Ik heb de laatste tijd wel een nacht gehad waarin ik dacht van ik weet niet meer wat ik nog met mezelf aan moet. Op dat moment maakt het echt het verschil. Het is, mensen zullen wel denken, ja, het is maar een knuffel. Maar die knuffel zit wel een gebaar achter dat je weet dat je gesteund wordt en dat er mensen zijn die wel om je geven. Ik heb 1,5 jaar geleden, 2 jaar geleden tegen haar gezegd, het maakt me niet uit wat ik moet doen, al moet ik je 1000 knuffels geven, alles om ervoor te zorgen dat jij je beter voelt. En toen bedoelde ik natuurlijk gewoon lekker knuffelen en dat werden dit soort knuffels. Knuffel! Als klein kindje wilde ik altijd al mensen helpen. Dat zit er echt wel in. In mijn ogen ben je niet op aarde om het beste voor jezelf te willen. Maar om samen met anderen er iets moois van te maken. En ik denk dat je daarmee ook een mooie wereld om jezelf heen kan creëren. Als ik zie dat ik iets kan doen en ik weet wat ik kan doen en hoe ik het kan doen, dan doe ik het. Ik heb zelf depressies gehad. Ik heb rest-PTSS. Mijn man die heeft vorig jaar zelfmoord gepleegd. Dus dat is best heel heftig. En ik weet ook hoe duister het kan zijn. En hoe uitzichtloos. Ik hoop dat ik voor die vriendin genoeg kan doen. En dat zij sterk genoeg is om het gevecht wel te winnen. Maar mijn man heeft dat gevecht verloren. Vaak begrijpen mensen het niet. Dan zeggen ze ja, maar je kan toch gewoon opstaan. Of ja, maar je kan toch gewoon naar je werk. Of je kan toch gewoon dit doen. Of je kan toch gewoon dat doen. Maar ze snappen niet hoeveel moeite dat eigenlijk kost. Ja, hoe leg je uit wat een depressie is zonder dat iemand er ooit een gehad heeft? Dat is lastig. Je kan iemand steunen. Je kan er zijn voor iemand. Je kan iemand liefde en warmte geven. Maar je kan iemand niet beter maken. Het lost het probleem niet op. Maar wat je wel tegen iemand zegt is, jij bent belangrijk. En ik ben niet de enige die dat vindt. Kijk maar. En dat helpt. Dat helpt zeker. De provincie wil de verkeersproblemen bij Ierseke oplossen. Maar met het plan waar nu voor gekozen is, komt er een drukke weg vlak langs buurtschap Het Kaasgat. Bewoners en ondernemers zijn mordicus tegen en maken zich grote zorgen.
Voor de aanpak van de Zanddijk zijn er verschillende varianten ontworpen. De varianten rood en groen hebben een nieuwe aansluiting op de snelweg en hebben de voorkeur van de buurt. Maar die varianten zijn te duur als het Rijk niet meebetaalt. Er is voorlopig voor het bruine ontwerp gekozen. Die komt straks rakelings langs buurtschap het Kaasgat. Ja, dat is een ramp. Heel kort, dat is gewoon een ramp. René Rijngoud woont straks vlakbij de nieuwe doorgaande weg. Maar de landwinkel en camperplaatsen van de familie zijn gebaat bij rust. Gaan we daar de nadelen van ondervinden in onze bedrijfsvoeringen? Daar zijn we wel zeer bang voor. Want het is ook heel lastig te voorspellen wat nou echt de impact zal zijn. En ja, dan ben je toch wel eens extra aan het nadenken van joh, wat wordt onze toekomst? Hè? Hoe bestendig zijn we dan? En hoe gaat dat zich verhouden tot onze klandizie, waar we alle jaren aan gebouwd hebben? Ook bij uienbedrijf Wiskerke kwam de keuze voor de bruine variant als een donderslag bij heldere hemel. Ik schrok ervan, want het is eigenlijk toch wel korte termijn gedachte. En ik denk, ja, als we toch gaan investeren in veiligheid, duurzaamheid en om de groei van het industrieterrein toch wel te kunnen bijhouden, dan is toch ook een stukje lange termijnvisie nodig. Ze maken zich grote zorgen. Een goede infrastructuur is voor hen erg belangrijk. Kijk, transport, logistieke stromen, dat is iets wat ons dagelijks bezighoudt om het zo goed, efficiënt, maar ook veilig te doen. Je praat toch wel alleen over vrachtwagenbewegingen, meer dan 100 auto's op dagbasis naar en van het bedrijf af. En dat is los van al het personeel wat dus met de auto of met de fiets naar het bedrijf toekomt. Dus al met al praat je over een groot aantal bewegingen. Tot aanstaande maandag kunnen er nog zienswijzen worden ingediend op het plan dat er nu ligt. De bewoners en ondernemers hebben zich verenigd en komen nog met zienswijzen, in de hoop dat de plannen worden aangepast. Alle ondernemers rond ons heen zien het gevaar van de huidige variant. En ik denk dat het juist heel belangrijk is dat wij ook onze stemmen kunnen laten horen om aan te tonen wat dus, waar we tegenaan lopen. Wat de gevaren kunnen zijn als niet de juiste beslissingen genomen worden. Niemand wil bruin, zelfs de provinciale politiek niet. Alleen wij krijgen, zoals wij het nu op dit moment meekrijgen als bewoners, maar ook als ondernemers, is dat wij het gevoel krijgen dat de provinciale politiek toch op de een of andere manier met de rug tegen de muur staat. En nu de tijd is aangebroken dat alle overheden in beweging zullen moeten komen om de juiste beslissing te kunnen nemen. En dat is een poldertracé. Een bewolkte dag vandaag met een krachtige wind en af en toe regen. Het werd 12 graden. Vanavond dan neemt die wind af. En dan hebben we morgen een droge dag met zonnige periode. 9 à 10 graden. En nu kun je kijken naar Nieuwe Zeeuwen. 2 jaar lang volgden we een aantal vluchtelingen in Zeeland. Een van de uitdagingen waar zij voor komen te staan is het leren van Nederlands. De boek. De kas. Die boodschappenlijst. De kassen. Ja, dat nu. En ik wens u een hele fijne avond.